voor de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Grote vraag is natuurlijk wie de uitdager wordt van Trump. 2020 Democrats making their final appeal to voters as the 2020 race officially kicks off right here in Iowa tonight. It's the final push before Monday's Democratic caucuses. The latest polls show it's a very close race. Ja, Laila Frank, de kop is eraf. De kop is eraf. We Lekker zijn begonnen. Nou, het is wel tijd ook. We zijn al een tijdje bezig. Meer dan een jaar geleden dat de eerste kandidaten zich kandideerden. Dus let's go. Ja. Nu eerst Iowa. Ja. Dat is eigenlijk maar een kleine staat. Daar wonen maar, geloof ik, maar een paar miljoen mensen. Nog niet 1% van de totale bevolking. Ja. Waarom is dit dan toch een belangrijk moment? Het is de eerste krachtmeting eigenlijk van de kandidaten. En de eerste is belangrijk omdat wij als media daar met z'n allen ons bovenop storten. En als je die wint, dan geef je dat heel veel aandacht, heel veel naamsbekendheid, heel veel geld, heel veel extra aanhang. Dus de betekenis van die eerste, nu Iowa en volgende week New Hampshire, die zijn belangrijk. En die hebben historisch gezien ook winnaars voortgebracht. Okay. Iowa, klein maar fijn in dit geval. Klein maar fijn. En het doet eigenlijk twee dingen. Hè. Die twee eerste staten die verkleinen het veld. We hebben er nu nog 11, maar straks weten we die 4, 5 waar we echt op moeten letten. Die het serieus ook waar kunnen maken bij een stembus. En het is ook altijd de plek van de verrassingen. Dus dit is de plek waar de underdogs ineens groot worden. Zoals Obama in 2008. Daar komen we zo nog even op. Laten we heel even kijken naar de democratische uitdagers. Ja. Living in a family that struggled economically, powerfully influenced my life and my values. And I've got a plan. I got a plan. Yeah, I got a plan for that. It's natural spring. This is it. This is where we get to decide. This is where we get to say no to the sense of cynicism and helplessness that we're seeing come out of Washington. Joe Biden stood on the world stage, helped make Obamacare the law of the land, and can step in on day one. It's why Trump can't stop talking about... Biden, Joe Biden. I'm Joe Biden and I approve this message. Ja, deze Joe Biden, Laila, gaat net niet aan kop, hè? Hij gaat net niet. Nou, de gemiddelde peilingen staan hij en Bernie Sanders aan kop. De twee mannen van boven de 70. Maar het is heel spannend, want de afgelopen 4, 5 maanden hebben er 5 kandidaten aan kop gestaan. Dus het is echt, het spant er echt om. En je ziet ook echt dat democratische kiezers nog steeds het dilemma hebben: moet ik nou met mijn hart stemmen, de kandidaat waar ik eigenlijk in geloof en waarvan ik het zo graag zou willen, of die strategische stem? Moet ik nou verstandig stemmen en moet ik nou op iemand kiezen die volgens de wijsheid electable is, zoals we dat noemen, verkiesbaar? Ja. Dus kiezers hebben echt tot op het laatste moment hun twijfels en overwegingen. Crazy Bernie, hè, zegt Trump, noemt hem zo. Ja, die heeft voor iedereen een bijnaam. Ja, wat zegt hij ook weer over Joe Biden? Ja, dat weet ik. Sloppy Joe. Ja. Dankjewel, Sloppy Joe. Sloppy Joe. Ja, omdat hij vaak zo af en toe een beetje draad kwijt is. Ja. Voor mij is het bekend voor. Ja. Crazy Bernie is 78 jaar. Maar Joe Biden 77. Ja. Niet normaal. Ja. Nee, het zijn oude mannen, maar vergis je niet. Het zijn ook hele ervaren mannen. Ja. En laat ik ze dan even los van elkaar bespreken. Bernie Sanders is eigenlijk de man die het meeste op Trump lijkt van alle kandidaten. Waarom? Omdat hij zegt: dit Amerikaanse systeem deugt gewoon niet. Wij laten mensen in de steek. Dat is precies dezelfde boodschap die Donald Trump zegt. Alleen, ze hebben een hele andere oplossingsrichting. Bernie zegt: dit systeem moet helemaal naar de kloten. We gaan voor het socialisme. Fuck het kapitalisme. Sorry voor mijn woorden, realiseer ik me nu. En Donald Trump zegt gewoon: we moeten terug naar gisteren. Make America great again. Maar die boodschap en dat gevoel voor Amerikanen dat het allemaal niet meer knopt. Dat mensen hun baan verliezen. Ik zal je de kost geven hoeveel mensen ik bijvoorbeeld nog tegenkom die in de crisis hun huis zijn verloren en die restschuld nooit meer erboven komen. Dus in die zin alle twee heel erg anti-establishment. Donald Trump en Bernie Sanders, allebei anti-establishment. Ja. En Bernie Sanders heeft 4 jaar geleden natuurlijk verloren van de establishment-kandidaat bij de Democraten, Hillary Clinton. En die zet alles op alles om te voorkomen dat dat nu gebeurt. En dan heb je Joe Biden daarnaast, die natuurlijk een enorme establishment-kandidaat is. Ja. Maar die zegt: ik ben de man die Donald Trump kan verslaan. Ik ben verkiesbaar. En het gaat er namelijk om in deze fase voor die Democraten dat ze zich van elkaar weten te onderscheiden en van Donald Trump. En Biden doet dat eigenlijk maar op één ding: ik ben de man die Trump kan verslaan. Maar toch vind ik het gek, Laila, want die Sanders, die dus volgens mij wel nipt aan kop gaat in Iowa, die is ook de man die niet de partij achter zich heeft. De Democratische Partij is niet bepaald dol op hem. Nee, nou ja, het establishment in de Democratische Partij. Ja. Maar heel veel kiezers in die Democratische Partij, heel veel jonge kiezers, heel veel kiezers in de gebieden waar het om gaat bij die verkiezingen in Amerika. Want het zijn maar die paar kiezers in die swing states die uiteindelijk die verkiezingen bepalen. Die hebben iets met die man. Die spreekt
die kiezers aan. En dat hij het establishment niet aan zijn zijde heeft. Ja, dat is de machtsstrijd die je op dit moment ziet. Dat is een machtsstrijd die 4 jaar geleden ook al speelde, maar die nog lang niet is uitgespeeld. Er zijn ook 2 vrouwelijke kandidaten. Ja. Elizabeth Warren en Amy Klobuchar, zeg ik het dan goed? Amy Klobuchar en er is er nog 1, Tulsi Gabbard. Maar die hangt een beetje onderaan in de peilingen. Die bungelt een beetje onderaan. Hoe doen deze 2 het? Die doen het eigenlijk vrij goed. Elizabeth Warren die heeft ook vooraan gestaan in de peilingen in Iowa, maar nu bungelt ze weer een beetje naar beneden. Maar zij heeft in ruim 1,5 jaar tijd een waanzinnige grassroots-organisatie opgebouwd. Zij onderscheidt zich eigenlijk doordat ze inhoud heeft. Dat is een heel fijn punt voor een politicus. Dat is wel verrassend. Het is heel verrassend. Ze heeft een plan voor alles. Zij is... Ja, dat zegt ze altijd, hè? Dat zegt altijd. En het is ook zo. Dus gaat maar na. Dus zij onderscheidt zich op inhoud. En zij zegt... zij zit redelijk aan de linkerkant van het spectrum, maar zegt... kapitalisme deugt niet zoals we het hebben ingericht. Maar ik ben in hart en nieren een kapitalist. Dus laten we er wat regels in stellen. Heel anders dan Sanders. Die zegt kapitalisme weg ermee. En daarop heeft zij een enorme grassroots-campagne gebouwd... die het heel goed doet en goed staat. En ze kan het weten trouwens, want zij was vroeger republikein, toch? Deze Elizabeth Warren. Heel eventjes maar dat is ook wel weer lang geleden. En dan doen we toch nog even Amy Klobuchar. Ja. Amy Klobuchar doet het onverwacht goed. En zij is een senator uit Minnesota. En Minnesota is een republikeinse staat. Zij is Democraten. En zij zegt, datgene waarop zij zich onderscheidt is... ik win altijd en ik win in republikeinse staten. Dat is 1. En zij zegt, ik werk samen. Want je kan niet anders dan winnen in dit soort staten... als je niet weet te samenstellen. Hele gekke vraag, Laila. Kan een vrouw president worden van de Verenigde Staten? Natuurlijk kan een vrouw president worden. Sorry dat ik het vraag, maar ik denk van dat gaat toch nooit lukken? Maar denk je van niet? Ja, maar jongens, Sylvana, grijp in. Nee, want ik hoor jou niet vragen of vrouwen geschikt zijn. Ik hoor jou vragen of het mogelijk is. Ja, ik denk dat vrouwen dat heel goed kunnen. Ik ben ook dol op vrouwen. Ik hoop het voor je. Ze zijn leuk. Nee, maar ik vraag het mij af of dat mogelijk is. En waarom vraag je dat af? Wat is dat? Omdat ik denk dat hij nooit een meerderheid zal halen daar. Nou, maar dan kan ik je het tegendeel nu al bewijzen. Want Hillary Clinton heeft in 2016 3 miljoen meer stemmen behaald dan Donald Trump. Verloren. Ja, maar dat ligt niet aan, zou ze het kunnen of willen Amerikanen het? Of is ze geschikt? Dat gaat erover dat dat Amerikaanse systeem ingericht is op kiesmannen. Dus niet one man, one vote, zoals wij dat hebben. Dus ja, een vrouw kan president van Amerika worden. Bovendien, als je kijkt naar, ook op lagere niveaus, congresleider... uit alle onderzoeken blijkt, als vrouwen zich kandidaat stellen in Amerika... doen ze het net zo goed of nog beter dan mannen. Dus de vraag is helemaal niet, kan een vrouw president worden? Kan een man president blijven? Nee, de vraag is, waarom stellen wij deze vraag überhaupt nog? En waarom meten we blijkbaar met 2 maten? Ja. Omdat ik gewoon een seksistische oude man ben, daarom denk ik. Nee, maar het gaat over bewuste en onbewuste manieren... waarop wij dus blijkbaar naar vrouwen kijken... en naar de manier of ze wel of niet geschikt zijn... die ook maken dat wij deze vraag stellen. Terwijl al lang bewezen is, ja, een vrouw kan president worden. Maar volgens mij was de vraag vooral... laat het systeem en de mores het toe. Ik hoorde bij jou niet zozeer twijfel over de capaciteiten van vrouwen. Ik ben blij dat je voor mij opkomt. Heerlijk. Je weet, als het niet hoeft, doe ik het niet. Maar ik hoor wel, en dat is denk ik ook iets wat we moeten bespreken... niet zozeer van, we kijken met een biased blik naar de capaciteiten van vrouwen... maar hoe werkt het systeem? Nou ja, jij hebt het uitgelegd. Dat heeft dus te maken met die kiesmannen. Waardoor iemand als Trump en met de... Sluiten we toch, Sylvana, ik wil even toch nog naar een man. Ja, maar ik wil er 1 ding over zeggen. Want ook binnen dat kiessysteem zou een vrouw moeten kunnen winnen. Absoluut. Dus dat... Want je had het net over outsiders. Je had het net over degene die via Iowa groot kunnen worden. Dat was destijds Obama en hij stond zijn naam op de kaart. Er is een andere man. Die volgens jou underdog. Misschien wel de underdog. Nou, hij is vooral heel leuk. We hebben het over Andrew Yang, een tech-ondernemer uit California. Hier heb je hem, Asian American, die zich erop laat voorstaan dat hij ontzettend goed kan rekenen. Die een enorme... Ja, daar staat math, wiskunde. Hij is heel goed met cijfers, daar laat hij zich op voorstaan. Maar hij heeft vooral een ongelooflijk leuke achterban. Zijn vent noemt hij ook de Yang Gang. Ja. En hij is aan een ontzettende opmars bezig. Hij weet ook wel dat het... Ja, waarschijnlijk is hij kansloos, maar hij heeft zo ontzettend veel plezier in die race. En het is belangrijk in een campagne dat je er lol in hebt... en dat je die sfeer over weet te brengen. En dat mensen daar enthousiast van worden. En dat doet hij ongelooflijk leuk en goed. Laten we even kijken. Have you noticed the other campaigns are so heavy? Of all the candidates I've seen on the trail, you seem to be having the most fun, are you? Oh, it's a very low bar you set, Trevor. Where is the humor in this race?
You know, I mean, like it or not, Donald Trump is an entertainer in like a very dark and destructive way. But I'm younger, I'm fresher, I'm more modern, I understand tech better, I'm more Asian. Who are you gonna vote for? Are you a member of the Yang Gang? Yes, you are. Yes, you are. You're having a good time out there. Wat een leuke man is dat. Leuke man, hè? Hij vloekt ook als een danswerker, toch? Ik heb een filmpje van hem gezien waar ze al zijn fucks achter elkaar geplakt hebben. Kan je zo 6 minuten volmaken. Ja, en totaal relaxed. Alsof hij niks te verliezen heeft. Ja, maar hij heeft ook niks te verliezen. Dus dat is het fijne van een underdog. Kijk, Warren is natuurlijk al senator. Bernie Sanders heeft nogal veel te verliezen. Joe Biden heeft alles te verliezen. Maar deze man zit er heel ontspannen in. Want alles is winst voor hem. En wordt geloof ik betaald door Silicon Valley. Dus waarschijnlijk is het ook niet altijd... Voor een groot deel wel, maar ook door heel veel kleine donoren. Dus hij heeft echt jij zei net van dat wat hij op zijn borst had, dat math. Ja. Make America think harder. Oh, think harder. Ja, klopt inderdaad. Leuke man. Ik ben voor Andrew Yang. Vannacht wordt duidelijk wie de voorverkiezingen in Iowa wint. Dankjewel, Laila Frank. Graag gedaan. Veel sportschoolfanaten zijn er dol op bruiningsmiddelen. Je hoeft er niet voor onder de